Hier bij Ekinga-Zand, beter bekend als de Kele Duun bij Appelskeer, in de 400 heideskiep. En somtijden leidt er een lamke eenzaam en alleenig. Maar is gevolg? Dat mensen dus een lammetje zien en denken dat het alleen is. Omdat het zo daar ligt, beschut. En de moeder is even aan het grazen of is in de buurt, houdt het lam in de gaten. Maar toch denken de mensen dat het lam is alleen. Laat ik het meenemen, want het gaat dood. Maar dat matje krijgt net dwaan, waarschuwt het Staatsbosbeheer. Vooral in deze tijd dat alle dagen lampjes binnen worden. Laten liggen, want de moeder is dichtbij. Of anders is de schaapsherder ook altijd dichtbij. Let goed op. Dus er gaat echt niks mee gebeuren. Laat hem vooral liggen. Ik begrijp de zorg. Maar het effect is zeer averechts, want het lammetje wordt ergens naartoe gebracht en kan nooit meer terug bij de moeder. En zal met de fles moeten worden opgevoed. Dus het is tegenovergestelde wat je wil. De Kele Duun binnen 400 bunder grut. Een wichtig natuurgebied dat de boswachter goed op past en dat ze volle mogelijk naar restlitten worden mat. Nou, je ziet dat het lammetje staat nog best kwetsbaar en we broeden ook hier heel bijzondere vogels, omdat het een kaal gebied is. En de lammetjes zijn ook kwetsbaar, dus we willen niet dat die honden lopen in 15 maart tot 15 augustus. Want een hond is toch een jachtdier en we horen vaak van mensen, we wisten niet dat hij dat zou doen, maar dat hij toch de kans krijgt om achter een lammetje aan te gaan of een schaap. Dat risico willen we vermijden, dus daarom in de broedtijd 15 maart tot 15 augustus hier geen honden.